Een hele goede middag allemaal. Welkom weer bij een nieuwe aflevering van Herman News. Vandaag zit ik hier bij Mojo, een geweldige sushi restaurant. Maar natuurlijk waar ik met jullie wel over wil hebben, zijn de nieuwspunten voor de aankomende weken ook alweer. En er staan weer een behoorlijk aantal wat dingen op onze agenda. Dus we gaan in 2015 ook weer snel en goed van start. Eerst wat ik mee ga beginnen is natuurlijk die Awakening. Jullie weten het allemaal, die Awakening al eerder gepresenteerd. En dit keer zal die Awakening plaatsvinden 17 januari. Hier in de Christengemeente Hermon. Dan zal het van start gaan om 10 uur in de ochtend tot 10 uur in de avond. En u kent de Awakening ook van de voorgaande jaren. Het is echt gewoon 12 uur in de aanwezigheid van onze lieve Heer. Dus die Awakening, ben aanwezig 17 januari hier in de Christengemeente Hermon. Volgende wat ik met u wil gaan mededelen is Revival. Die is ook alweer bekend. De eerste Revival van 2015 zal plaatsvinden op 14 februari. En de deuren die zullen dan opengaan om 7 uur. 7:30 uiteindelijk zal inderdaad de Revival gaan beginnen. En zoals gewoonlijk bij de Revival, het is de bedoeling dat wij mensen meenemen. Dat wij juist de mensen meenemen die Jezus nog niet kennen. Die onze lieve Heer nog niet kennen. Dus neem mee, vrienden, familie, nodig ze uit. 14 februari, dan zal er weer een revival plaatsvinden. Houd het goed op je agenda in de gaten. Dan, er komt een benefit diner. En dit diner die, is georganiseerd, ook samen voor Open Doors. En samen met Open Doors zullen we dan ook dit diner houden om zo Open Doors te kunnen steunen. Nou, wanneer zal dit diner plaatsvinden? Die diner vindt plaats op 21 februari. En de diner de kost dan 10 euro per persoon. En vanaf 6 uur bent u van harte welkom. En dan kunnen we dus gaan eten hier in Christengemeente Hermon. Dus het adres is ook hier, gelijk hier in deze zaal. Jurichelaan 12. De benefit diner dus op 21 februari. En dus, dat is ook in samenwerking met Open Doors. Om Open Doors ook weer te steunen. Volgende nieuwspunt gaat uiteraard over Israël. En u weet allemaal, de Israëlreis die is van 2 tot met 10 mei. Voor alle mensen die zich al hebben opgegeven en die hebben aangegeven dat ze graag mee willen gaan naar Israël. De aanbetaling zal dan deze maand moeten geschieden van 600 euro. De overige informatie krijgt u dan toegestuurd. Krijgt u dan allemaal uiteraard nog toegestuurd. En het volgende nieuwspunt is uiteraard vanuit de zondagsschool. Zoals vorige week ook weer gepresenteerd was, de zondagsschool is ook weer op zoek naar, naar nieuwe werkers. Dus bent u geïnteresseerd om ook nog samen met kinderen te gaan werken hier in de Christengemeente Hermon, om ze ook voor later ook een goede basis te geven in hun geestelijk leven, dan kunt u zich aanmelden bij zuster Diana. Zij is de coördinator van de zondagsschool en die zij kan u uiteraard verder te woord staan. Nou, naast de zondagsschool vragen ze ook nog voor speelgoed. Dus hebben de mensen nog speelgoed in hun bezit? Er wordt gevraagd of naar puzzels en dergelijke, naar bordspelletjes en zaken. Dus mocht u deze nog hebben en u doet er verder niks mee, dan is het van harte welkom ook hier bij de zondagsschool. Naast de bordspelletjes worden ook nog gevraagd naar bouwmateriaal, dus bouwspeelgoed. Denk bijvoorbeeld aan Lego Duplo of van die nopper of noppen. Dat is van harte welkom allemaal. Breng het naar de Christengemeente Hermon en zij kunnen er wat mee. Nou, last but not least, vanaf maandag 12 januari zal ook weer de Kiebels geopend zijn. Dan iedere doordeweekse dag, van maandag tot met vrijdag dus, van 10 uur in de ochtend tot 2 uur in de middag. Dit waren voor nu al even alle nieuwspunten. We schakelen heel even naar Naomi. Die heeft nog een klein kort bericht wat ze wil geven. En dan wens ik u daarna nog een heel fijn weekend. God zegen. Oké, en komt donderdag de 22e u goed uit om 12 uur? Oké, dan noteer ik dat even in de agenda. Oké. Dat staat genoteerd, dus dan zie ik u graag donderdag de 22e. Oké, is goed. Dag. Christengemeente Hermon met Naomi. Ja, vindt u het goed als ik u over een paar minuutjes terugbel? Oké, dat is goed. Doei. Hallo, beste broeders en zusters. Zoals u misschien wel opmerkt, groeit de gemeente Hermon erg snel. En zo hebben we voor 2015 nu ook al erg veel activiteiten en evenementen op het programma staan. En mede daarom waren Pastor Diels en Pastora Tineke op zoek naar een assistente of een secretaresse.
Ik heb toen een gesprek met hun gevoerd en ik heb nu het voorrecht gekregen om te kunnen zeggen dat ik hen ga steunen daarin. Dus ga ik functioneren als een secretaresse binnen Christengemeente Hermon. Ik zal dan ook het aanspreekpunt zijn hier binnen de gemeente. Zoals u weet, ik ben nog jong, dus ik ben zeker ook nog in een leerproces. En ik sta daarom ook open voor correcties, ook van jullie allemaal, broeders en zusters. Dus mocht u dingen zien, dan mag u dat zeggen, mag u dat melden bij mij en dan zal ik daaraan werken. Dan ga ik nu maar snel weer verder met mijn werkzaamheden. God zegen. Thank you.